niet altijd serieus zijn. Bestaat een leven buiten roeien ook? In Willebroek. Hallo, kom mee, dan is er weer stroming. Ja, jij bent... Ik heb gezegd dat ik niet speciaal wou. 16 is een hele speciale leeftijd, alsjeblieft. Goedemorgen. Hallo. Ja, nog eens officieel, hè? Nouria Malou. En je dan? Ça va? Misschien kan je je ook aan mij een goede les geven. Dien? Oké. Wat is er tussen jullie? Dat is omdat ze denkt dat ze Olympisch kampioen gaat worden. Hè? Bij de meisjes of bij de jongens? Wil je daarover praten? Je zegt geen Piet bij. Je bent echt... Ik vind dat mooi. Ik weet niet. Wat weet je niet? Of ik echt ben.